Welcome Tweeling. Het is de maand van november, Tweeling. En we gaan even kijken. Maand van november, we hebben de twee eerste week, which is de week van de Scorpion. Zeer emotional week voor jullie. De twee laatste week, de derde week en de vierde week, is de energie van Jupiter. Is de energie van de boodschatten. Dus dat is goed omdat jullie zijn luchtmensen, jullie balance out met de vuurmensen, oké? Dus dat is goed. We gaan even kijken wat gebeurt voor jullie in deze maand. Deze maand is een zeer emotional maand. Huwelijksrelatie, dat soort dingen affect jullie in deze maand, dat zeker. Heel veel van jullie gaat iets nieuws creëren en dat is zeer positief. In de eerste week hebben wij some sort of a collaboration and sommige van jullie dat willen nieuw start met een ram. Als een ram is je moeder en je wilt some sort of a new start, it is a ja, oké? Collaboration, samenwerking is good in deze week, dus dit is positief. Positive situatie, omdat er zijn nieuwe start met een ram, emotionele situatie met vrienden en een nieuwe start voor jullie overkom en een tweeling vrouw of een maakvrouw dat heeft iets gedaan dat was niet doorbocht. Mensen hebben gezien wat deze persoon heeft gedaan. Dus de eerste week is een terug week, een nieuwe start. Some sort of a new start, new contractual overeenkomsten komt voor jullie oude vrouw. Dus is zeer positief. Jullie oude vrouw krijgt some sort of a new start. En dat is goed. Dus jullie oude vrouw krijgt some sort of a new positive start, contractual overeenkomst, some new start, new contractual overeenkomst. Sommige van jullie maak je zorgen over je moeder, whoever dat is. Heel veel van jullie maak je zorgen over je moeder, oké? Tweede week, heel veel van jullie have some sort of a fear. This come out. Ja. Sommige van jullie gaat iemand nieuw ontmoeten in de tweede week, oké? Moeilijkheid voor een maagman en zijn vrouw. Mensen recognizen de maagman en zijn vrouw samen met de weeskal. Hebben heel veel geld genomen. Sommige van jullie zijn in een relatie met de maagman. En je kunt een affair of some sort of verkering met de maagman en zijn vrouw. Het komt uit. Er is heel veel pleasure in deze maand voor jullie. En dat is goed. En corona. Oh. Coffee. Tweeling. Problematic situatie. Van jullie tweeling. Volgens mij moet ik niet deze boodschappen doorgeven. Oké. Mensen komen achter. It's. Ga er aan op. Oké. Volgens mij moet ik dat boodschappen niet moeten doorgeven. Oké. Tweeling. Problematic situatie. Informatie wordt geaccess. Communicatie waar jullie tweeling kunnen data, informatie, access. E-mail, computer, telefoon access.
problemen voor jullie tweeling, oké? En als jullie tweeling had het gedaan voor een stier, problemen. New start is here with family zaak, dat is zeer positief. Moeilijkheid voor je ouders, je schoonmoeders en dat soort of ding. Mensen gaan nou achterkomen dat een boodschatter en een vispersoon is vrienden geraakt. Dus dat komt op. Dus als je bent in een relatie met een vispersoon, deze vispersoon en een boodschatter is goed vrienden geworden. Oké? Zorgen over mannen die zitten nou om nieuwe relatie op te bouwen. Zorgen over je financiële situatie, omdat je moet je alimentatie betalen, je moet de kosten betalen. Jullie tweeling, en ik laat het hier omdat jullie tweeling have some sort of a problematic situatie. Mensen nou recognize wat een jong Steenbok en Crave heeft gedaan. Deze jong Steenbok en Crave is tussen de leeftijd van 35 en 50. En die heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Deze mensen worden gepakt. Moeilijkheid voor je ouders, als je ouders zijn Scorpion of je schoonouders zijn Scorpion. Moeilijkheid, problematische situatie, oké? Problemen voor sommige van jullie, als je bent getrouwd met een weeskol of een waterman, legal problemen, rechtszaak, dat soort van situatie, problemen met een weeskol en een man en zijn vrouw, dat komt op. Mensen dat hebben een kind tussen de leeftijd van 0 en 12. Deze kind wordt dood gevonden, maar het is niks. Het is zoiets als deze kind, je moet luisteren. Een geest of een ziel vraag je als een moeder of vader om ze in zijn leven te brengen. En wat ze doet is, ze komt voor een tijdje. En sommige van jullie verdriet over een kind, omdat je komt achter dat een kind DNA is niet van jou, oké? Problematische situatie komt op, maar een snel oplossing. Een man en zijn vrouw, als je bent getrouwd met een maag, of je bent in een relatie met een maag, vrouw of man, deze persoon is in some sort of a financial problemen. Mensen nou recognize hoeveel geld weeskol was betaald, of hoeveel geld een weeskolvrouw had genomen, dat was niet van ze. En mensen nou krijgen inzicht en recognize dat een weeskolvrouw was niet goed bezig en had heel veel geld genomen, dat was niet van ze. Dus je geld tweeling zit in de huis van een weeskol. En mensen nou recognize dat een weeskol had heel veel geld genomen. Dat was niet van ze. Dus in de eerste week krijgen jullie some sort of a new start. Moeilijkheid komt tot een eind. Mensen recognize wat de maagvrouw heeft gedaan. In de tweede week, pleasure. En sommige van jullie, als jullie een huis gaan kopen, is een ja. Mensen nou komen op te wat de weeskolvrouw heeft gedaan. En hoe een weeskolvrouw heeft heel veel geld kunnen verdienen. However, dat komt op, mensen komen achter hoe deze weeskolvrouw heeft gecreëerd some sort of an illusion. Een problematische situatie als je komt in de derde week voor jullie tweeling. Jullie tweeling heeft moeilijkheid. Jullie tweeling krijgt some sort of a news dat je moet some sort of a bericht waar jullie weeskol is nou achtergekomen dat je hebt some sort of a moeilijkheid. En dat komt op in de derde week. De derde week is wanneer je begint de boodschap te season, de season van Jupiter. En het heeft iets mee te maken met je geluk, tweeling. Dus pas op in de derde week, omdat iets geraakt je geluk. En tweeling, dat heeft iets mee te maken met een stier of een ram, of een boodschap of een leeuw. Dat die mensen hebben iets gedaan
buiten de invloed van jou en creëer deze chaos in je leven, oké? Taal moment voor een jong Steenbok vrouw samen met een boodschatter. Mensen kom achter en recognize de samenwerking van een jong kreef, Steenbok vrouw en een boodschatter wat ze heeft gedaan, oké? Mensen gaan nou achterkomen dat een vis en een boodschappenvrouw zijn goede vrienden. Nou, mensen, het is een situatie dat zit te spelen en mensen gaan recognize, ho. Deze visperson en deze boodschappen zijn either vrienden of goede vrienden. Dus heel veel van jullie gaan denken, dat had ik niet geweten. Ik had niet geweten de relatie en de connectie tussen deze mensen, oké? Dus iets komt uit dat jullie zijn echt verrast over. En de nieuws dat komt naar jullie tweeling in deze maand heeft mee te maken. Nieuws waar een leier en een boodschapper creëert heel veel problemen voor jullie tweeling. En deze nieuws wat je krijgt is moeilijkheid, problematieke situatie. Omdat deze mensen kunnen jullie tweeling vragen om iets te doen. Access, some sort of data en informatie. En dan kom je in problemen. Heel veel van jullie dat is in relatie met waterman of weeskalman. Problematische situatie. Omdat deze waterman of weeskalman heeft some sort of huwelijksproblemen. En daar krijg je om te horen wat gebeurt. Nou, creation is in de eerste week. Tweede week is service. Dat is best wel goed. En hier hebben we een situatie in de derde week waar jullie gaan focussen op je werk. En dat is best wel goed. Guilt heeft mee te maken dat sommige van jullie is zo druk met het werk. Maar iets gaat niet goed met je schoonouders of met je ouders. Maar je voelt je schuldig. Oké? Dus de schulden komen op in deze maand. Especially voor mensen die hebben Scorpion schoonouders of je ouders dat is Scorpion. Omdat je hebt druk, je kan daar niet zijn voor ze, oké? Creation, dat betekent dat heel veel ondernemers of heel veel mensen krijgen gewoon de shift of energy waar je gaat gewoon echt dingen, nieuwe ideeën komt op en jullie gaat het uitbrengen. Wat kan op papier of however, nieuwe ideeën. Service, whatever service of diensten dat je hebt, is zeer positief in deze maand. Dit is zeer positief. Als je geeft diensten en service, heel goed in 2 weken. Derde week is een week van werk. Druk. Oké? En dit is positief omdat dit is wanneer je gaat in de season van Jupiter. Jupiter is de planeet van geluk. Dus dit is zeer positief. Dus de drukte dat je hebt, creëer financial status voor jullie. En dit is best wel goed. Omdat het is zoiets als je komt op met ideeën in de eerste week. De tweede week werk je. Derde week ben je heel druk om het op de markt te zetten. Oké? Hier zeg ik dat jullie voelen verschuldigd voor iets. Verschuldigd voor iets dat heeft mee te maken met je ouders, je schoonouders. Verschuldigd voor iets wat is gebeurd en je had gehoopt dat de situatie is niet gebeurd vanwege dat je voelt je schuldig voor een situatie dat misschien 2 mensen zijn uit elkaar gegaan. Maar ja, je kan schuldig daar voelen. Misschien is je kinderen en het gaat niet goed. De relatie is je voor je kinderen, dat soort van dingen. Je voelt je schuldig, maar je maakt geen beslissing voor mensen. Mensen moeten zijn eigen beslissing maken, oké? Dus, je eindigt de maand. Huge verandering. Blauw is de kleur van de maand voor jullie tweeling mensen. Blauw. En verandering komt in. Huge verandering in verschillende delen van jullie leven. Komt verandering in je leven. Misschien ga je verhuizen. Misschien ga je je huis veranderen in je huis. Of dat soort van dingen. Misschien ga je beslissen om iets te behinden. Of dat soort van dingen. Maar verandering komt in je leven. Dus het is een maand van verandering. Ik hoop dat het helpt.
Ik ga het even checken. Namaste. Tot de volgende keer.